Elk jaar wordt bij de Rode Klif nabij Stavoren de slag bij Waads herdacht. Met deze slag wisten de Friezen de Friese vrijheid te behouden. In werkelijkheid speelde deze slag zich niet bij Waads af, maar ten westen van Stavoren. Wat ironisch genoeg wel zich afspeelde in de omgeving van Waads, was een veldslag waarmee de Friese vrijheid werd verloren. Deze vergeten slag zal in deze video worden besproken. De Friezen voeren na 1345 herhaaldelijk oorlog tegen elkaar. Uiteindelijk ontstaan twee kampen, de Schieringers en de Vetkopers. Aan het einde van de 15e eeuw lijken de Schieringers het onderspit te gaan delven tegen de door de stadstaat Groningen gesteunde Vetkopers. Om dit te voorkomen riepen de Schieringers de hulp in van de keizerlijke veldheer Albrecht van Saksen. De veldheer zou niet kosteloos komen, in ruil voor zijn steun zouden de Schieringers hem helpen de Grietenij, een soort van gemeente, Westergoop te veroveren. In 1496 wisten de Schieringers met behulp van Albrecht van Saksen de Groningse troepen uit Westergoo te verdrijven. Hierna was het voor Albrecht van Saksen tijd om te volbrengen waarvoor hij was gekomen: de complete heerschappij over Westergoo verkrijgen. Ten einde het zuidwesten van Friesland over te nemen, stuurde van Saksen ongeveer 1000 van zijn beste eenheden naar Stavoren. Dit waren landsknechten uit Zuid-Duitsland. Dit waren de meest gewilde huurlingen van Europa. Deze troepenmacht kwam onder de leiding te staan van Albrecht zijn rechterhand, de Saksische legeraanvoerder Willewoerd von Schaumburg. Dit legertje werd verder nog versterkt door Schieringer hulptroepen met een sterkte van 500 tot 600 man. Tevens had Schaumburg nog de beschikking over enkele stukken artillerie geladen met hagel. Zij zouden tegenover een Friese strijdmacht afkomstig uit Gaasterland en de Wouden komen te staan, Woldleuden genoemd. Deze strijdmacht had hooguit een omvang van 3000 man. De Friese strijders hadden hiermee een fors numeriek overwicht. Bovendien zou dit leger later nog versterking kunnen verwachten uit Leeuwarden. De Saksische commandant Schaumburg besloot de Friese in het open veld tegemoet te treden. Zijn landsknechten waren te degen getraind voor dit soort gevechten en daar wilde Schaumburg optimaal gebruik van maken. In de nacht van zaterdag op zondag, op 10 juni 1498, om 2 uur, vertrok de Saksische commandant met zijn troepen van Stavoren naar de Rode Klif. Vanaf deze 12 meter hoge klif hadden de landsknechten uitstekend zicht. Tijdens het ochtendgloren zagen zij een woud van spiezen en pieken nabij een spuisluis, gedragen door woudvriezen. Zij konden deze zo goed waarnemen, doordat deze steekwapens een lengte hadden van meer dan 5 meter. Deze waren namelijk zo lang omdat de Friezen deze wapens ook gebruikten op de vierleven, polstokspringen. Schaumburg hield een krijgsraad om te bepalen hoe verder te gaan. Met de woorden "het ongedierte is met veel" zou een ondercommandant opgemerkt hebben dat het verschil in aantal groot was. Om de Friezen uit balans te halen en daarmee het effect van het numerieke overwicht te verlagen, zou Schaumburg een gewaagde manoeuvre uitvoeren. Hij zou zijn troepen in slagorde eerst naar voren laten gaan en daarna een gesimuleerde terugtocht uitvoeren. Hij deed dit uit de hoop dat de Friezen hun eigen formaties zouden verlaten en een wanordelijke aanval uit zouden voeren. Om te voorkomen dat dit tot een echte chaotische terugtocht zou leiden, moesten eerst alle landsknechten goed op de hoogte worden gesteld van het plan. Dus hield hij een toespraak tot zijn mannen in de beste traditie van de grote veldheren, met als teneur: "Lieve broeders, jullie zien de grote troep vijanden, niemand behalve God kan ons helpen. Vluchten brengt geen voordeel, alleen maar schande, laster en dood. Rondom ons is de zee, achter ons het moeras en voor ons de vijand. Wij moeten vandaag dus sterven of ons ridderlijk weren." Het krijgsplan slaagde echter niet. Een latere biograaf van Schaumburg schreef dat de Friezen zich gedroegen als schansen. Ze rekten hun hals, maar wilden niet jagen. Schaumburg wist erop niet wat hij moest doen om de Friezen uit hun tent te lokken. Een Fries die tot de Schieringer hulptroepen behoorde, bood de oplossing. Hij stelde voor om langs het dorp Waads te trekken, waardoor de landsknechten de vijand met droge voeten tegemoet konden treden. Tijdens deze manoeuvre werden ook 3 schepen met het geschut en andere wapens voor het handgemeen aangemeerd en uitgeladen. Schaumburg stelde zijn eenheden en kanon op en staken Waas in brand om de woudvriezen uit te dagen om op hen toe te stormen. Dit had succes. De Friezen raakten het oneens over wat nu te doen. Eén groep stelde voor om te wachten op de hulptroepen uit de omgeving van Leeuwarden, de ander stelde voor om direct aan te vallen. Het werd beide, waardoor één groep Friezen aanviel en de ander achterbleef. Voordat beide linies elkaar raakten, werd met haakbussen over en weer geschoten. Het Friese veer had weinig effect volgens de Schaumburg-biograaf. Het met hagel geladen geschut van Schaumburg had daarentegen wel een grote uitwerking. Het Friese moraal was gebroken en daarmee ontstond een chaotische terugtocht dat al snel ontaarde in een complete vlucht. Terwijl de landsknechten
ordelijk de Friezen achterna bleven zitten, maakte de tweede groep die was achtergebleven dat ze wegkwamen. De slag was voorbij. Vele doden en gewonden zijn niet gevallen. Geschat wordt dat de Friezen maximaal 150 doden en gewonden hadden, exclusief de personen die de verdrinkingsdood vonden tijdens de chaotische vlucht. De Duitse landsknechten hadden slechts 3 doden en 1 gewonden te betreuren. Zodoende eindigde de slag bij Waens als een beschamende nederlaag voor de Woudfriezen. In de nasleep ervan wist Schaumburg de veroveringstocht voor Albrecht ongehinderd voor te zetten. De Friese vrijheid was voorbij.